Ja, goedemorgen, broeders, zusters, vrienden en bezoekers in ons midden. Mogen de Heer ons leiden en zegenen als wij een klein gedeelte nu vanuit Gods woord gaan bekijken. Als u een Bijbel bij u heeft, en ik hoop van wel, wilt u 1 Korinthe hoofdstuk 1 met mij bladeren, dat gedeelte dat broeder Willy net voor ons voorgelezen heeft. En ik wil verder met de serie gaan door dit boek. Wel, ik zal iets vanzelfsprekend stellen eerst van nou. Hopelijk gaat iedereen daarmee akkoord. We zitten nu in de maand van november. Ja, en dat wisten wij allemaal natuurlijk. Dus checken of iedereen wakker is. Ja, goed. Wat we kunnen zeggen over november, het is een seizoen van de feestdagen. Afgelopen week was er een officieel feestdag op de kalender. En dat was 1 november natuurlijk. Nu, de meeste feestdagen eigenlijk zijn Rooms-Katholieke feestdagen. En we trekken ons in de meeste gevallen niets van aan. Maar 1 november, alle heiligen. En ik zei, we trekken niets daarvan aan. Wel, ja, de Rooms-Katholieke Kerk gelooft dat er een speciaal klasse is van superchristenen. En die worden heiligen genoemd. En dat heeft te maken met die speciaaltjes. 1 november. Nu ik lees in de Bijbel, als ik het juist begreep, alle christenen in het Nieuwe Testament, die zijn heiligen genoemd. En als ik tot geloof gekomen was, jaren geleden, intussen 43 jaren geleden, was ik op dat ogenblik, een heilige geworden. Ik had geen erg in, ik besefte dat toen niet, maar het was zo. Nu, de Rooms-Katholieke Kerk heeft een andere visie, dus we hebben 1 november voor de speciaaltjes. Alle heiligen. En de restjes, dat klinkt een beetje minachtend eigenlijk, maar ja, zo bekeek de Rooms-Katholieke alle zielen, 2 november. Ja, klinkt niet zo mooi eigenlijk en ja, is best dat wij niets daarvan aantrekken eigenlijk. Maar ja, het is een feestdag, geen officiële feestdag op de kalender, maar alle zielen, dat is te vinden op het kerkkalender in de Roomse kerk. Nu, vooraf aan die 2 dagen, op 31 oktober, ook iets dat de Rooms-Katholieke Kerk een stukje overgenomen heeft, All Hallows Eve. Nou, dat was het ontstaan, als ik het juist begreep, door invloed van Rooms-Katholieke Iersen in de Verenigde Staten. En het heeft een populaire andere naam gekregen, Halloween. Maar dat heeft ook iets met de doden te maken. En dus die 3 feestdagen komen op een rij. Dus ik noem dit het seizoen van de feestdagen. Ja, we trekken niets van aan. Die dingen zijn niet te vinden of goed te keuren in de Bijbel. Als ik het juist begrijp. Maar dan, een beetje vooruitkijken, 11 november, komt er de wapenstilstand. Herdenking van het einde van de Eerste Wereldoorlog. En natuurlijk, dat is minder problematisch om dat te herdenken. Dankzij dat oorlog dat zoveel levens gekost heeft, dat het tot een einde gekomen was. En we herdenken diegenen die hun levens gegeven hebben om onze vrijheid te bewaren. Helemaal tegen het einde van de maand, laatste vierde donderdag in de maand van november. Ja, het is geen Belgische feestdag, maar het is ook een grote feestdag in de Verenigde Staten, Thanksgiving Day. Dat is een viering van de oogst van het jaar 1621 en het is een grote feest in de VS. Seizoen van de feestdagen, dus rondom de tijd van eind oktober, begin november. Er is een andere dag, wordt vaak vergeten.
onder al die anderen. Ook op 31 oktober, net voor november dus. Het is eigenlijk hervormingsdag. En waarover gaat dat? Wel, dat neemt ons terug tot het jaar 1517 en een Rooms-katholieke monnik, Maarten Luther, heeft bepaalde waarheden uit de Bijbel ontdekt. Dingen die wat verloren gegaan waren in de leer van de Roomse Kerk. En de hervorming, die beweging die ontstond, dat ging om het herstellen van belangrijke Bijbelse leerstellingen. En dingen zijn geformuleerd om die dingen op een rij te zetten. En er zijn 5 Bijbelse leerstellingen opnieuw ontdekt in die tijd en heel belangrijk. We noemen die de 5 solas. En ja, ik ga nu niet zoveel daarover zeggen. Sola is een Latijns woord, betekent enig of alleen. En je hebt sola scriptura, de Bijbel alleen. Soli Deo Gloria, soli de mannelijke vorm van dat woord. Alles voor de glorie van God. Solus Christus, Christus alleen, de enige redder. Een soort logo zijn deze uitdrukkingen om ons van de leerstellingen te doen herinneren. Sola gratia, door genade alleen, sola fidei, door het geloof alleen. 5 belangrijke punten. Dan zijn er ook de 5 punten van vrij en soevereine genade. En ja, ik ga die nu niet volledig uitleggen, maar het gaat om een kwestie van de zonde, de radicale verdorvenheid van de mens, de onvoorwaardelijke uitverkiezing van God tot de redding, de bijzondere verzoening van de Heere Jezus Christus aan het kruis, de onweerstaanbare genade van de Heere, of het werk van de Heilige Geest die zijn hand op een zondaar legt en creëert geloof in de Heere Jezus om die te trekken. En nummer 5, mijn lievelings, de volharding der heiligen. Ja, wat God begonnen heeft, brengt hij tot een einde, dus de heiligen, alle christenen, door Gods hulp, ze kunnen volhouden tot aan het einde. En ik zeg een luide halleluja op dat 5e punt, maar ja, dat is bijzaak nu. Nu, in veel van die leerstellingen komen wij de genade tegen. En in de Bijbel zien wij vrijwel direct, alles gaat om genade. Alles is uit de genade van de Heer. Als wij iets kunnen doen met onze handen, met onze voeten, met onze hersenen, dat is door Gods genade. In onze tekst van morgen, 1 Korinthe 1 en vanaf vers 4, de apostel Paulus, hij dankt de Heer voor zijn genade. Heel belangrijk. En de titel van de boodschap van morgen is dankzegging voor de genade. Laat ons de Heere danken voor zijn genade. Nu, vorige keer hebben we ook de genade genoemd in dat formulier in vers 3. Wij noemen het een formulier. Het wordt gebruikt vaak als een slotgebed in een kerkdienst. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus. En ik zei ook vorige keer in deze reeks, 2 weken terug, ja, het was vorige week broeder Stef natuurlijk, die ons het woord bracht. De genade is belangrijk. Het woord genade, in de Griekse grondtekst, de charis, en wij krijgen het woord charisma daarvan. Charis komt 155 keer voor in het Nieuwe Testament. Reken dat uit op 27 boeken, dat is heel veel. En we kunnen genade in 2 opsplitsen, Gods algemene genade en Gods speciale genade. Gods algemene genade is de genade die hij geeft aan zijn ganse schepping, aan alle mensen. Wat een mens is, zijn of haar talenten en gaven, zijn of haar bekwaamheden, dat is allemaal Gods algemene
genade. In de zomer genieten wij soms tenminste van de zon. En dat is iets van Gods algemene genade. Waarom? Wel, ongelovigen kunnen ook daarvan genieten. Dat heeft niets met geloof te maken in een zekere zin. Het is gewoon, God doet het voor zijn schepping. Hij zorgt ervoor. En in de herfst en de winter beseffen wij, ja, het land heeft ook de regen nodig. Dus de regen komt ook vandaag. En dat is ook iets waarvan gelovigen en ongelovigen kunnen, profiteren. Wij beseffen dat de regen ook noodzakelijk is. Maar dat is ook een teken van Gods algemeen genade. Het is iets wat gelovigen ervaren, iets wat ongelovigen ervaren. Speciale genade is anders, dat is iets die enkel echte wederom geboren christenen ervaren in hun leven. En dat kunnen we toch verder opsplitsen, hoe God zijn speciale genade opdeelt en gebruikt om zondaren te zoeken, tot geloof in de Heere Jezus te trekken en te redden. En dan hoe hij christenen bewaart en beschermt en gaven en talenten geeft door hun leven heen. Genade, heel belangrijk. Uiteraard zeg ik ook straks meer daarover. En dan vrede. Vrede is ook heel belangrijk in het Nieuw Testament. Dat woord in de grondtekst, de Irene. Mooie naam, Irene. Als iemand hier is met de naam Irene, uw naam betekent vrede. En dat betekent harmonie in de Bijbelse zin van het woord. Echte harmonie. En dat komt 91 keer voor in het Nieuwe Testament. Ook heel veel. Als je dat door 27 deelt, kom je op 3,5 keer per boek. En dan, wat zijn de bron van Gods genade en vrede? Wel, God zelf. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus. De eerste 3 versen in dit hoofdstuk, dat zijn de inleiding. In de oude wereld had een brief, een inleiding, 3 delen. De schrijver moest zichzelf voorstellen, Paulus doet dat. De ontvangers, de geadresseerden worden genoemd, de Korinthiers. En dan was er een begroeting, in vers 3 is de begroeting. En Paulus gaat verder dan hier in vers 4. Ik dank mijn God altijd voor u vanwege de genade van God die u gegeven is in Christus Jezus. Nu, ik heb al net gezegd, we kunnen dat in 2 opsplitsen. Algemene genade, speciale genade. Algemene genade voor de ganse schepping. Zelfs de beesten, de dieren, de planten proeven daarvan. Speciale genade is enkel iets wat wederom geboren christenen kunnen van genieten. Maar het is alles genade. God werkt in het leven van zijn kinderen door zijn genade. Lof zij aan zijn naam. Nu, mijn eerste punt van morgen is dat de Heere geeft overvloedig. Ik dank mijn God altijd voor u, schreef Paulus in vers 4, vanwege de genade van God die u gegeven is in Christus Jezus. Nu, God geeft overvloedig. En dat komt omdat zijn woord overvloedig is. En zijn woord, dat is wat hij aan ons geeft. Om dat te tonen, dat zijn woord zo rijk is. Kijk samen met mij even rustig naar vers 4. Ik dank mijn God altijd voor u vanwege de genade van God die u gegeven is in Christus Jezus. Nou, dit is maar 1 vers uit Gods woord, uit de Bijbel. De Bijbel is een groot boek, dat weten wij.
189 hoofdstukken zo opgedeeld, 66 boeken. Aantal versen, ja, ik heb dat ooit geweten, denk ik, maar ik ben het vergeten. Maar heel veel versen in de Bijbel, zeg het zo. Ja. En kijk maar nu naar enkel één. En wat er een rijkdom hier te vinden is. Eerste woord, ik. Ik. Wel, wie is de ik? Wel, dat is Paulus natuurlijk. Nu, stel voor, u heeft de taak. U werd gevraagd om misschien een meditatie te geven. Bij een of andere vergadering, bij een bidstand of groep van christenen. Willen iets uit Gods woord bekijken. Wel, er is stof genoeg in dit vers, in enkel één vers. Ik, Paulus, de schrijver van deze... Wel, wat kunnen wij vertellen over Paulus? Wel, veel over zijn achtergrond. Dat hij een ijverige farizeeër was, een vervolger van christenen, een hater van God. Gewoon Gods volk ten diepste. Hij dacht dat hij God lief had, maar ja, later kwam hij tot inzicht. En zijn wonderbare bekering en hoe hij veranderd is en zijn rijke bediening. Het feit dat hij in een zekere zin zowel heiden als Jood was. Heiden in de zin, hij was een Romeinse burger uit Tarsus. Hij was ook een Jood, een geboren Jood uit het stam Benjamin. Dus een ideale mens om het evangelie te brengen over de ganse wereld. Hij kon zich verplaatsen in de wereld van de Joden en ook in de wereld van de heidenen. Ik dank. Wel, wat kunnen we zeggen over danken? Wel, danken is heel belangrijk. Het is goed voor ouders om hun kinderen te leren, eerst als de kinderen heel jong zijn, dank u te zeggen. En als zij een beetje ouder worden, probeer om hen te leren meer innerlijk dankbaar te zijn ook. Dat gaat een stap verder, dat is heel belangrijk, dankbaar zijn. Ik dank en er zijn altijd redenen om God te danken. En Paulus noemt God mijn God. Dat heeft iets met het feit te maken hebben. Hij had een persoonlijke relatie met God. Hij was een kind van God. Hij wist dat hij God Vader kon noemen. Is dat niet prachtig om te kunnen zeggen tot God Vader, mijn hemelse Vader? Dat gebed dat wij waarschijnlijk allemaal kennen van buiten, het Onze Vader, begint met de woorden Onze Vader die in de hemelen zijt. Het is belangrijk dat de woorden in de hemelen rap op het woord Vader volgen. Waarom zeg ik dat? Wel, eigenlijk niet alle mensen op deze aardbol hebben mooie herinneringen van hun biologische vader. En er zijn ook mensen die zelfs hun biologische vader nooit gekend hebben. Was papa van een kind moest weggegaan, vechten in de oorlog en is nooit meer teruggekeerd. Of is hij gewoon weggegaan. Dus er zijn mensen die gewoon geen herinneringen hebben van hun biologische vader. De Heere begrijpt dat ook. Daarom de woorden die in de hemelen zijt, die volgen heel snel. Het gaat om een hemelse vader, een volmaakte vader. Vader die ons door en door kent en die om ons geeft. Onze Vader die in de hemelen. En Paulus wist dat en hij zegt, mijn God. Mijn God en mijn Vader. En dan hebben we dat woord altijd. Altijd, ik dank mijn God altijd voor u. Maar wat kunnen we daaruit halen? Dat Paulus een man van gebed was, dat hij vaak bezig was om aan God te denken en aan het werk van God in het leven van de Korinthiers. En hij dankte God daarvoor.
Wel, dat is een richtlijn voor ons en een prachtig voorbeeld, altijd. Voor u. Dank mijn God al voor u. Ik gaf hen de aandacht. Nu is een aantal jaren geleden, er was een man die predikant was jarenlang in Engeland. Ik heb hem niet zo goed gekend. Maar de paar keer die ik hem wel ontmoet heb en ik heb dingen met hem gedeeld, soms heel persoonlijke dingen, moet ik zeggen, ik had altijd het gevoel, ondanks zijn drukke schema, ondanks al zijn verantwoordelijkheden, ondanks alles op dat ogenblik, had hij enkel ogen en oren voor mij, wat ik wilde met hem delen. Dat maakte indruk op mij. En Harriet en ik, we gingen een aantal jaren terug voor een dagreis naar Engeland voor de begrafenis van die mannen. Ja, de kerkzaal, het was volgepakt. Ik weet niet hoeveel honderden, maar hij was veel geliefd. En ik kan iets daarvan hier proeven in de woorden van Paulus. Voor u, ik dank mijn God altijd voor u Korinthiers. Ik denk aan u. Ik heb tijd vroeger met u meegemaakt. Dat lezen we in Handelingen 18. Paulus had die kerk daar in Korinthe gesticht. Hij dacht aan hen. En waarom dankt hij? Wel, dat brengt ons tot een volgende. Wel, vanwege de genade van God. Ik heb al bepaalde dingen over genade verteld. De genade van God. Ik wil niet in herhaling vallen, maar genade, dat is iets prachtigs, iets onmisbaars, iets waarvoor we prijzen God voor zijn genade. En hoe werd dat aan hen gegeven? Dat is in en door de Heere Jezus Christus. Jezus Christus, dat is een onderwerp voor een Bijbelstudie op zich. Messias, de gezalfde koning. Dat is zijn titel. Of zijn ambt, zou je ook kunnen zeggen. En Jezus zijn naam. Wel, dat betekent redder, verlosser. Nu ziet u hier wat ik wil zeggen, dat is maar 1 vers in Gods woord. 1 vers in de Bijbel en er zit zoveel daarin. Stof om te mediteren, stof om onze ziel te voeden, stof om ons op te bouwen en te versterken. De Heere geeft overvloedig. Zijn woord is rijk. En het is belangrijk dat we tijd daarvoor nemen. Om onze ziel te voeden van de goede dingen van Gods woord. Om ons te helpen in onze wandel, onze relatie met Hem en ook in ons dagelijks leven. In ons dagelijkse leven maken wij verschillende ervaringen mee. Soms dingen die ons heel blij maken en ons veel vreugde geven. Als een kind geboren is in de familie, dat is een moment van vreugde. Nog beter als het een gezond kind is en alles is goed gegaan bij de bevalling en de moeder en zijn lichaam herstelt goed. En allemaal redenen om blij en dankbaar te zijn, maar we weten allemaal, er zijn ook moeilijkheden in het leven, er zijn beproevingen. Hoe zou onze zuster Karin de Uwenien voelen op dit ogenblik? En ik ben een aantal keren bij Karin op bezoek geweest afgelopen week en ik wist vooraf, ja Heere, wat kan ik tot haar zeggen om haar te helpen, om haar te steunen? 45 jaren van huwelijk en ja, haar dierbaar Jean-Pierre plotseling van haar weggenomen. En zij had niet meer de kans om met hem te spreken. En ja, hoe voelt zij zich? Ja, na 45 jaren van het huwelijk.
Ik wist vooraf, ja Heer, ik zal haar niet kunnen helpen, maar ik kan voor haar bidden. En ik kan een luisterende oor zijn. Nu zijn andere gelijke ervaringen. We maken allemaal momenten waarop wij in de put zitten. Om welke reden dan ook. Door slechte nieuws van onze huisarts dat wij misschien een terminale ziekte gekregen hebben. Of door een of andere echt slechte ervaring, misbruik of verkrachting of een trauma, wat dan ook. Al die dingen gebeuren in het leven. Niet alles voor iedereen, dat weten wij, maar toch, het leven is soms moeilijk. En de Heere wil dat wij tot Hem komen. Om versterkt te worden, ook in de beproevingen van het leven. Dat we Hem voldoende vinden in alles. Ik dank mijn God altijd voor u vanwege de genade van God die u gegeven is in Christus Jezus. En dan breidt hij dat verder uit. U bent namelijk in alles rijk geworden in Hem. En hij benadrukt natuurlijk de woorden in Hem. U bent rijk geworden, dan zouden we iets anders verstaan misschien. Rijk, ja, rijk in aardse bezit of rijk in geld. Nee, dat bedoelde hij niet. Of rijk in kennis, rijk in wijsheid. Mooie zaak, maar nee, dat bedoelde hij niet. Rijk in Hem. U heeft alles wat u nodig heeft. Alles wat Hij voor u heeft. En Hij weet uw omstandigheden. Wij benadrukken de woorden hier in Hem. Paulus benadrukt die ook. U bent rijk geworden in Hem. Te weten dat u alles heeft wat u nodig heeft van de Heere, dat is ook een grote troost in het leven. We krijgen niet alles wat wij willen, maar we krijgen van de Heere alles wat wij nodig hebben. En Hij weet dat beter dan wij. En Paulus noemt ook 2 belangrijke dingen in alles spreken en kennis. Of in de NBG-vertaling, het is woord en kennis. En dat heeft te maken met een relatie en het doorgeven van de waarheid van de Bijbel. Als we Gods woord tot ons laten spreken, willen we daarin groeien, we willen meer daarvan weten. Wij krijgen een verlangen ernaar, een lust ernaar. En we willen het ook doorgeven. En er zit een principe daar dat in andere aspecten van het leven geldt. Als u iets goeds meemaakt, je hebt een koopje gedaan bij een of andere winkel ergens en u wilt dat vertellen aan uw vrienden, aan uw vriendinnen. Een mooi restaurant gevonden. Diegenen die graag uit gaan eten aan ons, je wilt dat ook doorgeven en vertellen. Iets wat mooi is, iets wat prachtig. Hetzelfde principe geldt voor Gods woord. Paulus, hij was vol daarvan. Hij was vol met de Heere. Let hier goed op, hij noemt of verwijst naar de Heere Jezus Christus in elk vers van dit gedeelte, van vers 4 tot vers 9. Hij wordt genoemd in vers 4, de genade van God die u gegeven is in Christus Jezus. In vers 5 heeft hij het over, in Hem, dat is een verwijzing naar Hem. U bent rijk in alles geworden in Hem. Vers 6, naarmate het getuigenis van Christus bevestigd is onder u. En ze zijn aan het wachten totdat de Heere terugkeert. En hij maakt verwijzingen naar in vers 7.
terwijl u de openbaring van onze Heere Jezus Christus verwacht. Vers 8, God zal u ook bevestigen tot het einde toe, zodat u onberispelijk zult zijn op de dag van onze Heere Jezus Christus. En vers 9, God is getrouw door wie u geroepen bent tot de gemeenschap van zijn Zoon, Jezus Christus, onze Heere. Zijn leven was vol met Christus. Hij had de Heere Jezus lief, hij wilde hem dienen, hij wilde zijn woord doorgeven, hij wilde zijn leven met anderen delen. Het is ook een heel belangrijk punt, wat wij ontvangen van God, dat we dat willen doorgeven, dat we dat willen delen met anderen. Dan in vers 6 maakt hij verwijzing naar het getuigenis van Christus. Het getuigenis van Christus, de woorden, de openbaring van Christus, die hij aan zijn apostelen toevertrouwd heeft. En de apostelen en een aantal mensen die met de apostelen verbonden waren, hebben het Nieuwe Testament voor ons opgeschreven, onder de leiding van Gods geest. En zo hebben wij een volledige Bijbel. Het Oude Testament, dat bestond al, het was volledig toen Jezus op aarde was. Dan het Nieuwe Testament is later tot stand gekomen. Dat is het getuigenis van Christus. Dan, hij maakt ook verwijzing naar de Korinthiërs zelf. Ze hadden alles wat ze nodig hadden, zodat het u aan geen genadegave ontbreekt. Geen genadegave ontbreekt. Met andere woorden, hadden ze behoefte aan niets extra's. Om de Heer te... Alle gaven die ze nodig hadden, hadden ze gekregen. En ik heb het al gezegd, we krijgen niet alles wat wij willen, maar God geeft zijn kinderen alles wat zij nodig hebben. En dat beseft hij beter dan wij. Het is niet verkeerd om dingen te vragen aan de Heer, maar we moeten ook altijd met de houding bidden, Heer, indien dat uw wil is. Dan mijn tweede opmerking, en ik heb enkel 2 punten van morgen. Nummer 1 is de Heere geeft overvloed. Tweede punt, de Heere bewaart zijn kinderen. Vers 8 en vers 9. God zal u ook bevestigen tot het einde toe. Dat is een bemoediging op zich. God zal u ook bevestigen. Misschien zijn er mensen onder ons en u denkt terug naar uw bekering. U bent tot geloof en u heeft ooit de vraag gesteld aan uzelf of u heeft afgevraagd, hoe zal ik kunnen volhouden? Zal ik kunnen doorgaan tot aan het einde? En misschien worstelden de Korinthiërs met die vraag, maar Paulus geeft hen een bemoediging. De Heer bewaart zijn kinderen, hij zal u ook bevestigen. Ik heb het al gezegd, de leerstelling, de volharding der heiligen, het is een prachtige leerstelling. Bemoedigend. Geeft de zekerheid, wat dan ook de Heere, hij bewaart zijn kinderen, hij helpt hen door het struikelen, door het vallen en opstaan, door de beproevingen in het leven, door de moeilijkheden. Maar zij komen aan de eindbestemming, dat is vast en zeker. En de Bijbel spreekt soms in de verleden tijd over dingen die moeten nog gebeuren. Dat het alsof het al gebeurd was. Zo zeker is het.
Romeinen 8 vers 28. Ik ga het nu niet opzoeken, maar ja, zoek het een keer op. God spreekt er, hij heeft hen verheerlijkt. En ze zijn nog op de aarde, ze zijn nog in het leven. Maar God heeft het gedaan, het is toekomstig, maar hij heeft het gedaan, het is zo zeker. En het lijkt, wat hij verder vertelt, lijkt ongelooflijk. Zodat u onberispelijk zult zijn op de dag van onze Heere Jezus Christus. De Heere spreekt daarover. Hij gaat zijn volk, zijn kinderen onberispelijk maken, smetteloos. Nu in de komende weken, maanden, als we verder door 1 Korinthiers gaan we zien duidelijk, de Korinthiërs waren helemaal niet zo braaf. En dat is op zijn zachtst gezegd. Dat was een gemeente op het ogenblik dat Paulus die brief schreef, een gemeente met problemen, met verdeeldheid, met allerlei ruzie en moeilijkheden. En te denken aan hen allemaal volmaakt, het lijkt onmogelijk. Maar de Heer gaat het doen. Misschien denkt u hetzelfde over uw eigen leven. U worstelt met bepaalde zonden. En u denkt aan wat de Heer belooft voor de eindbestemming. U zult smetteloos zijn, onberispelijk. Op de dag van onze Heere Jezus, oh ja, in een oogwenk gaat hij zijn kinderen ook veranderen. Prachtig om te denken. Ze zullen onberispelijk zijn. Het lijkt ongelooflijk, maar dat is de realiteit. Hij zal het doen. Hij zal het doen. En hoe weten we dat? Vers 9, hij is getrouw. God is getrouw door wie u geroepen bent tot de gemeenschap van zijn Zoon Jezus Christus, onze Heere. Wat hij begonnen heeft, zal hij tot een einde brengen. Dat lezen we in Filippenzen 1, vers 6. Een prachtige vers, prachtige belofte. Wat God begint, brengt hij tot een einde. Als u tot geloof gekomen bent, u maakt zorg, zal ik het kunnen volhouden, zal ik kunnen doorgaan. De Heere helpt u. Wat hij in uw leven, in uw ziel, in uw hart begonnen is, brengt hij tot volleinding. Hij is trouw. Hij roept ons tot gemeenschap met zijn Zoon. Nu, al deze dingen, die zijn feiten. Die gaan om Gods werk. Dingen die God gedaan heeft en zal doen. Het is belangrijk dat wij daarop focussen. Ook in onze samenkomsten, we focussen op de Heere, op Hem, zijn karakter, zijn wezen, zijn soevereiniteit, zijn goedheid, zijn liefde, zijn genade, zijn rechtvaardigheid. Op de Heere Jezus, zijn persoon, zijn werk, zijn dood, zijn opstanding, zijn huidige werk als middelaar, zijn terug. Die zijn gewoon feiten. En als we dat niet doen, als we meer focussen op onze gevoelens, gaan onze samenkomsten mis. Waarom? Stel voor, ik heb de dienst, de leiding van de dienst en ik zet als doel, ik wil iedereen happy maken. Dus gaan we allemaal recht staan en we gaan springen en dansen en kom je handen klappen. Mooie aerobic klassen heb je, ja, weet je. Ja. En hoe zou bijvoorbeeld zuster Karin de Uwine daarop reageren? Net haar man kwijt. Of iemand die een of andere trauma moet meewerken. Die zitten in een zaal met alle mensen. Ja, laat ons realistisch zijn in onze samenkomsten. Er zijn mensen met vreugde, jawel. En ja, ik geloof we zullen dansen in de eeuwigheid. Ja, dat wel. Er zijn mensen ook in de put die absoluut geen zin in hebben
om mee te doen met zulke dingen. En daarom zeg ik zo belangrijk, wij focussen op de feiten, wat God gedaan heeft, wie hij is. Iedereen kan zich daarin meegaan. Dat sluit niemand uit. God verandert nooit wie hij is. Het werk van Jezus Christus, dat verandert nooit. Dat is een feit. Zijn kruisiging, zijn opstanding, zijn huidige werk als middelaar, zijn gebed, die zijn feiten. Iedereen kan meegaan. Of u vreugde heeft of verdriet. Of een of andere emotie van morgen, twijfels of angst. Of u staat voor moeilijke beslissingen, wat dan ook. En ik kom terug tot waar ik begonnen was. Waarom dankt Paulus de Heer? Wel, ik dank mijn God altijd vanwege de genade van God. Hij heeft niet geschreven, ja, ik dank u Heer omdat ik zo happy voel. En omdat ik wil gaan springen en dansen, dat schrijft hij niet. Laat ons focussen op de feiten, de werkelijkheden. Het gaat niet in de eerste instantie om ons gevoelens. Ik zeg niet dat de gevoelens onbelangrijk is, begrijp me niet verkeerd, maar laat ons focussen op hem. Denk aan wat de Heer gedaan heeft. Dat is eigenlijk de essentie van een goed christelijk lied. Het focust ons gedachten op de Heer, wie hij is, wat hij gedaan heeft. En dan kunnen wij ons daarin vinden. We komen tot hem in geloof. En laat ons ook samen met de apostel Paulus morgen de Heere loven en danken voor zijn genade. Zijn genade die ons zocht, zijn genade die ons redt, zijn genade die ons bewaart en beschermt. En die ons ook gaven geeft voor onze wandel met de Heer. Wel, Paulus, hij schreef zoveel in deze tijd, mogen hij die dingen een realiteit voor ons maken. Amen. Laat ons bidden. Heere, wij danken u voor dit klein gedeelte van uw woord, maar toch heeft u zoveel om tot ons te zeggen. Heere, wij kunnen u enkel vragen en smeken, wilt u ons altijd een echt luisterende oor geven naar uw woord, naar uw stem. Dat we van u de dingen mogen ontvangen die u voor ons heeft. En dat wij daardoor onze vreugde en voldoening daarin mogen vinden. Heere, wij danken u voor uw grote genade. Heer, is er iemand hier in de zaal vanmorgen steeds een vreemde tegenover uw genade? O Heere, raak die ziel aan. En maak deze dag een dag van de redding van die ziel. Heere, wij danken u dat u trouw bent, wat u begonnen bent, zult u tot een einde brengen. Tot aan de dag van Jezus Christus. Zo, Heere, help ons ook nu als wij uw offer aan het kruis herdenken in het avondmaal. Dat we dat met eerbied en met vreugde mogen doen. Tot uw gedachtenis, zoals u het wilt. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen.